bedankt voor al de comments. Welke game ik in de review heb gaan doen. Ik heb heel veel games gekregen. Ik ga wel vaker andere games erin zetten. Het is niet de mooiste wiel of zo, maar ja, wel handige wiel, dat wel. Ik ga nu spinnen en kijk wat ik vandaag ga krijgen als game. En die game ga ik dan spelen. Dus ik ga even spinnen. Wat krijg ik? Dat weet ik niet. Bam. Wat krijg ik vandaag? Ja, dit is de eerste keer gespind, dus ja. Clash of Clans. Ja, ik doe dat. Ik heb beloofd dat als ik spin, dan doe ik wel die game. Ik ga weer Clash of Clans. Ik heb die al heel... Het was denk ik wel een leuk video, dus ik ga het nog een keer doen. Ik heb al een video over Clash of Clans gemaakt, dus ja, waarom niet. Ik zie jullie zo. Tot zo. Welkom terug. Ik ga nu even kijken wat ik heb gedaan. Gouden kluis en een nederlaag van 1. 3 uur geleden? Oh, als ik 3 uur geleden online was, had ik dan weten. Ja, ik weet niet hoe. Ik ga denk ik vandaag ook weer 2 keer posten. En ik heb heel veel op mijn TikTok geplaatst. Gewoon, ja, het is niet hetzelfde, maar het is AG Abu Gaming. AG Abu Gaming, dat is het. Ik ga verder. Oké. Okay. Elektrisch denk ik helemaal vol. Houd mij helemaal. Oh, dat was echt veel. En een elixir tank helemaal vol. Ja, dat is wel heel fijn. Dan ga ik verder. Grondstof van... Oh ja, ik heb vorige video... Nee, de eerdere video had ik gaande de Clash Royale gespeeld. Of Clash of Clans, sorry. Zei ik dat ik deze kanon zou gaan kopen. Dus ja, ik ga deze kanon kopen. Waar zou ik een plaats denk ik? Ik weet echt niet. Als jullie tips hebben, ik heb echt tips nodig. Maar als jullie een goede plek weten waar ik kan plaatsen... Kun je allemaal achter de comments laten. Altijd. Oh, ik begrijp het al. Hey, gratis elixirs, ja, dat is handig. Altijd, joh. Weet je, ik doe hem voor de, hoe heet dat? 3 uur. Ah, ik stok mijn hoofd. Maar 3 uur om te bouwen? Oh, bro. Oh ja, heb ik genoeg? Ik denk dat ik minder dan een paar kan. Denk dat ik een paar kan doen met deze. Ik wist echt niet hoe ze werken, maar ik weet niet hoe ze werken. Dit is echt een van de grote spelen. Oh, ik ben echt... Nee, ik hoef niet. Jawel, dus dat wordt minder duur. Ik ga denk ik de hele tijd weer het rond. Oh, nee. Oh ja, ik heb maar 5 punten, dus het wordt... Wie vraagt me wel waarom ik het zelf aandoen? Oh man, dat is echt heel duur, geen grap. Ik kon echt veel beter aan andere dingen besteden, maar ja. Als ik paard klein klein krijg, is ook leuk. Huh, upgrade stap naar 4. Oh, is het met 3. Ik ben dom. Ja, dan ga ik even aanvallen. Dan ga ik aanvallen. Heb ik wel genoeg? Ik heb genoeg om te aanvallen, goed hè. Bam. Nee, dan moet ik troepen trainen. Oh bro, nee. Ik heb zoveel gehad. 10, 20. Oh ja, nee, ik krijg 5 boeken. 25. Weet je, barbaren zijn veel chiller, dus ja. En de rest doe ik al. Wanneer... Weet je? Waar is de kazerne? Hier, kazerne level 3. Upgraden. Weet je, doe gelijk in staat. Meer dan 300. Dat is een brun. Nee, ik ga gewoon. Ah. Oh, de reus staat voor 5. En dan ga ik hem. Ik denk dat dit eigenlijk gewoon niet handig is. Ik wil wel eentje nemen, maar niet te veel.
staat voor 5. Kijk, opeens heb ik van die 53 followers. Ja, ik denk dat ik deze video niet heel veel tegenstanders kan doen, man. Maar ik kan wel veel meer dan ik denk. 1 reus is ook goed. Oh, waarom heb ik dat? Waarom wist ik dat de eerste keer niet? Nu weet ik niet wat ik kan doen. Ja, dit. Hé, weet je, ik ga wraak nemen op deze man. Hoezo heeft hij 3000 elixir van me gestolen en 3000 geld? Who are you serious right now, bro? Nee, dat is niet. Maar ja, ik ga kijken wat ik kan doen. Nee, ik ga hem upgraden, ik ben er klaar mee. Ik heb heel veel upgraded nu. Oh, ik had een loning. Ah, 2000 goud is ook weer toen. Krijg ik bij de 800. En dan denk ik gewoon, wauw, zoveel barbaren. Weet je, ik ga aanvallen. Je kunt elke moment iemand aanvallen om tegen te... Nee, dat ga ik niet aan. Ik heb toch op een cake gedrukt. Oh mijn god, wat ben ik aan het doen? Wacht! Wat ben ik aan het doen? Wat is hij? Wat heeft hij gedaan? Nee, nee! Gap, hè, die! Ja, gap, die! Goed zo. En wat is dat dan? Dat wil ik gewoon maar ik ga denk ik naar het bord lopen. Ik spin de eerste keer. Dit is echt mijn verspilling van mijn video's. Sorry voor de midden. Ik ga het niet opzetten. Ik ga toch niks meer doen. Dus ja. Ik stop echt deze video tot zo. Ja, ik ben weer terug. Ik heb deze. Dat was echt een van de makkelijke. Dat hebben we 1 kanon. Hoe dan? Maar ik heb gewonnen, dus ja. Maar 17 troepen, hoe kan ik die naar de wereld? Eindelijk zijn er meer. Ik ga deze video echt niet langer maken dan een paar minuten. 5 en dan doe ik 1, 2, 3, 4, 5. Ja. Boost, wat kan ik met hem? Ah, 4. Heel zijn gebruik om. Trainen, troepen, 4. Dan is toch deze veel beter dan deze? Ik begrijp het ook echt niet, maar ja, het is toch gewoon waar, of? Weet je? Ik ga denk ik nog een aanval doen zo. Als ik heb 1 reus. Ik ga 2 reuzen hebben. Hoeveel? Hey, dames en heren, ik stop even dit video. Nou, ik zit gewoon op stop, dan kan ik gewoon. En dan zie ik jullie zo wanneer al mijn. Als ik 50 troepen heb, dan gaan we de laatste aanval doen. Is dat. Ja, dat is denk ik wel anders wat ik kan doen. Oké, tot zo. Joep. Dames en heren, ik ben weer terug. Maar er is nog 1 troep. Wat wordt die laatste troep? Ik weet het zelf ook echt niet. Kan ik het zien? Hij wordt een boogschutje, dus ik ga nu gelijk even de laatste aanval doen. En dat wordt mijn laatste aanval. Misschien heb ik nog iets gekregen van die aanval. Of doelen behaald. Dat weet ik niet. Waarom weer zo eentje? Waarom? Ik doe gewoon een reus hier. En dan rennen ze allemaal weg. Dan doe ik de rest allemaal bewaren. Ik wil van deze mensen. Nee. Ik ben echt niet dat tijd aan het dansen in het bed, man. Het was nog beter, En die reus kan ook gewoon niet dansen. Wauw. Thank you.
En waarom zo makkelijk? Leg me uit waarom, weet je? Ik zet graag deze video op en dan de volgende keer doen we echt. Ga ik hier een kleine guffin te laten dingen. Dan zie ik jullie in de volgende video. Kijk als ik troepen heb. Ja, ik zie jullie in de volgende video. Later. Joep.